grote cirkel. Ja. En nu gaan we al tezamen de Tiaya doen. Ik weet niet wie van jullie dat nog kent, de Tiaya. Wij moeten om de Tiaya te doen, moeten we eerst allemaal onze linkervoet. Dat is linkervoet. Klop een keer op uw linkerbeen allemaal weer. Nee, we zijn er al verkeerd. Linkervoet. En wij zetten de linkervoet naast de kameraad van ons zijn rechtervoet. Dus zo. Zo. Altijd de linkervoet voor de rechtervoet. 1, 2, 3. Tiaya, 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 hoi. Tiaya, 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 hoi. Tiaya, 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 hoi. Tiaya, tiaya, hoi. Ja, hoi. Ja, hoi. Ja, hoi. Tiaya, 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 hoi. Ja, hoi. Ja, hoi. Tiaya, tiaya, hoi. Ja, hoi. Dat is al heel goed. Maar, papa, je bent er nog niet vanaf. Nu gaan we datzelfde doen, maar in vertraagde film. Vertraagde film, dat wil dus zeggen, ja, en het principe is, je moet zo ver mogelijk kunnen doorzakken, maar je mag niet omvallen. En dan terug. En hetzelfde met naar voren buigen, dat moet dus vertraagde film zijn. Heel traag. Ja, we gaan. Buigen. En bewegen, papa. 1, 2, 3, stop. Hebben de papa's dat goed gedaan? We gaan kijken wat de kindjes niet goed gedaan hebben. We gaan dan nu een keer de papa's stappen alleen. De papa's stappen 3 stappen naar voren en de kindjes blijven staan. De papa's 3 stappen naar voren. De papa's sluiten aan. Linkervoet voor de rechtervoet. Daar komen ze allemaal op ik. Dat mag niet slecht onderkomen. Vlees op YouTube. Vlees upload. Papa's babbels gaan, hè. Je vliegen komt erbij. Waar is je vingerbok? Waar is je vingerbok? Je vingerbok. Hier is het nu hier. En de papa's zijn eerst horizontaal. En nu de vertraagde film. Papa's traag. Papa's zakken. Allee, papa. Hoi. Hoi. Tiaya, hoi. Ja, hoi. En we snel de film. En we gaan. Ja.
Ja. Kan die en dan kan zetten. Ja, gedaan.